ga je dus beginnen met het tekenen van een holle. En zie je net naar elkaar, want dan is het leuke eraan. En zo je naar de volgende persoon toe. Dan met Jara hier beginnen. Met de buik. Wil ik eerst wel heel graag die van zaken zien. 1, 2. Hey, en naar je daar? En naar je vlog. Een nieuwe vlog. Joet een activiteit van chits. En wat hast al je nodig? Je hast papier nodig. Kan ik wit papier wezen, maar ik ga kozen voor kleurpapier, maar dan wel de gele. Want we maken op kleurje en dan bloot het beste zichtbaar. Dus toen had ik nodig stiften. Of kleurtjes of een pen. Ik vind stiften leuker. En wat was dan als voorbereidend werk dan? Je hebt hier al vouwen papiertjes. Nou, dan mag dus eigenlijk van tevoren de papiertjes al even vouwen. Ik ga hier 3 jeugd. Dus ik moet eigenlijk per ronde 3 veldjes vouwen. Dat doe ik als volgt. Oh, hier heb ik de stiften in op uw test. Die kan ik mooi broeken. Vouw hem hierheen. Dus ongeveer 1 trede. En dan vouw ik de andere kant naar die middenlijn. En dan af. Nou, zo dan hebben we in 3 delen. Iedereen krijgt een eigen briefje, maar hier zit wel dubbelfout. Iedereen tekent eerst een holle. Dan draaien we de oerkop, jouwen we hem terug. Tekent iedereen een buik. Vouwen we even. En dan tekent de laatste de voeten. En dan dat hij hem dicht houdt hij hem bij de bovenkant naar de tafel toe. En dan laten we ons de beurt zien wat uw creatie is. Dus ja, ik hoop dat het slaagt. Eén ding doe ik wel even. Ik teken je even waar de nekken zit en waar de riem zit van de broek. Dus dat ging vast dwang. Nou, die is weer zo. Ik doe van hem al hier de nek op een oude plak. Dat is wel grappig, hè? Dus dit wordt een heel tin nekje. En de riem, of de broek, de voeten, dus hier. Dan doe ik de volgende. Maar de traaien nou eerst maatje. Maatje wat een dikkere nekker. Dan worden alle popjes wat verschillend. Want dat is wel grappig. We waren een hele gekke popjes. Blauw is juist net zo goed op je. Ik krijg groenje. Lijkt het mooi, toch? Nou, ik ga traaien. Vouwen ze dus dubbel. Ja, dan beginnen we die. Zie je wel hier de stiften, jongens? Ga je hem dus beginnen met het tekenen van een holle. En zie je net naar elkaar, want dan is het leuke eraan. Dus hoor het spannend. In de goed nul met zo'n nekje. Hartstikke goed. Ik ga even een afscherming maken. Dan kun je ze net van elkaar zien wat ze meidje. Want dat is net leuk natuurlijk. De verrassingen hoor. Ik zie stiekem al even mee. Hoe mooi bent je. Ik kom naar de volgende persoon toe. Dan met Jara hier beginnen. Met de buik. Hast du een kleerbente? Even zien. Ja, samen. Mijn zaken. Hier de buik teken je dat. En de volgende puntjes van de voeten zitten er al onder. Dus daar was de hinnenkleurje, hè? Dat is de hinnenkleurje. Ja. Oké, net elke zien houdt het een verrassing. Want dat is het leukste. Ja, nou was de buik tekenen. Ja. We gaan correct de hollen in en nu doen we de buik. Nou, dan moet echt hand tekenen, want bij de buik zit echt de hand. Dus je moet echt de hand tekenen. Teken ik gewoon iets grappigs. Ja, dat is echt het leukste. En dan moet het wel uitkomen bij de puntjes daaronder. Dus daar moet staan wel heen. Dan kan de volgende weer verder kleuren. Je hebt weer hier fout de hand erop. Oké, dan doen we hem plat houden, de hand erbovenop, dat net in het shirt. En dan komen we naar de volgende taak. Ja. En dan mijn bente je voetjes ondertekenen. Want die 2 streepjes. En zaken met voetjes tekenen. Zo, want die 2 streepjes. En Jara daar. Ja, maar mijn voetjes maatje. En hou de handen maar een beetje op, dan kun je dan net pronkelijk wat zien. Als we hem kleren, maar hem helemaal plat oer de kop op de tafel lezen. Dus net hier vouw maar plat houden, dan we nog niks juggen. Goed zo zaken. Ja, hand erop houden. Hand erop houden. Heel goed. Ik dacht dat er nog een stift hier. Ik ben een hartstikke. Oh, ik dacht al, ik niet dat er nog een stift. Wordt mooi.
ja, dus had het maar een heel simpel ding. Nog wat stiften en wat papier. En kan ik gewoon op wit papier, maakt het niks uit. Of op streepje papier, kan ik wel. Maakt het eigenlijk niks uit. Dit is echt wel een leuke nou ja, opdracht. Als je op vakantie bent of zo. Als het net zo volle van handen hast, maar als je wel wat papier en een pen of een stift hast, dan is het heel gauw heel leuk dwammen. En dan maak je hem nog één keer terugkomen naar de volgende. Dus die van Bente gaat naar Zaken, die van Zaken naar Jara en die van Jara naar Bente. Ik heb geen idee hoe Bente had het. En dan doen we even één vriend. Alles dan doe ik eigenlijk altijd al je tegelijk. Maar dan leg je hem nou even één vriendje. Hou de handen erop. Oké. Dan wil ik eerst wel heel graag die van Zaken zien. Ja, twa. Ah! Mag je hem eens even zien? Als het goed is dit met degene waar toe de holle van tekenhuis. Klapt het Zaken? Ja. Oh, die is lachen. Nou Bente, dan ben ik wel heel benieuwd naar die. Oh, wat grappig. Ja, ik de buik van maken. En ik ga een Zwarte Pieterbroek. Zwarte Pieterbroekje. En wat? Dan had ik derde foto. En Jara, wat hast je? Foto. Wat grappig. Oh, wat leuk. Lees eens naast elkaar. Even zien, wat hebben we hier van leuk? Ik vind die het grappig, maar Ik vind de Holland leukst. Ik vind deze, Ja. deze holle vind ik grappig. Ik vind ze alle wel heel... Oh, ze zijn heel verschillend. Zie je hem dat? Ja. Ja. Zullen we een keer doen? Ja! De tweede ronde. Ik vind het echt mooi. Ja, dat kan beginnen. En dan met de kleer binnen, dan vouwen we hem, dan draaien we hem een kwart slagje om, hè? Dan kan de volgende beginnen. Zet hem op. Ik ben benieuwd naar de tweede creaties. Oké, dan draai je hem. Zo, de kop. Zo. Wel goed zien als ze hem goed omlijst. Want anders dan de buik bijvoorbeeld door de kop. Dat maken we net, hè? Zet ik me van terug lezen bij Bente. Zo, en dan Matisse. Ik is toen vast beginnen met de buik. Oh, die wil wel heel mooi, Bente. Super cool. Ja, ziet je het. Ja. Die wil wel heel mooi. Door het zagen te laten. Is hier, je was de Hollandien, hè? Ja, dat wat zaken hier. Hier de buik om. En dan maar stil zagen. Zo. Dus hier de buik om. En daar met de voeten eruit. En denk goed om, maar we de onderste streepjes eruit komen zagen, hè? Ja, goed. Doe ik eens zo. Oh, dat is al wat aan het vouwen. Mooi. Vouw ze hem zaaien. Zo. En dan gaan ze de handen in, dat is de holle net blokjes, want die willen wel zo'n heet flappen. Dat is schande. En dan een kleer vouwen. Ja, zo Bente, ja. Vouw ze op zakken hier. Dan heb je een sapro, nee, ja. De handen voet op ja, dan is net een buik en de holles, ja. Vouw dit. Net. Zo. Nee, niet matza. Nee, zo. Hier een fotje zo. Of zou de fot naar de kop heen? Misschien leek het wel heel leuk. In je popcorn met een fot naar de kop. Ik ben eigenlijk nog schoentjes te bieden. Dat kan wel. Of is dat van die orenkleur? Meidjes sokken in plaats van schoenen. Of ken ik, wat is het in een hoes? Hebben ze gewoon uit. Bij de achterdoor, in de klompenhok. En als het helemaal klaar is, dan maak je hem helemaal over de kop in vouwen. Helemaal over de kop op de tafel leggen. Oké, dan beginnen we nou bij Jara. Jara, wie krijgt ons laatst? Nou jongens, de resultaten. Jara, doe maar eens beginnen. Oké. Dat is niet. Dat is niet fotten. Een hondje. Zie wat voor vies. Shit, ik Oh. heb kriespinteken en slingers. Oh, wat Ik had een bukteken. Dat was de buiktekenen. Zaken. Nee, Bente mij Oh, Bente mij eerst. Dat is Omdat leuk van deze die. krijgt die ik al eerst. Dat hartstikke goed. Oh, wat shit. Wat ga ik de... Klopt. Oh, ja. Ik had een buik. De buik. Ik ga de... Wat een gekke popkes weer dit Bente, hè? Oh, ja. Wacht, de foto moest eigenlijk zo om. Ja, hij had de voeten wat los van het lichaam. Hij zweeft een Die beetje. wie net tekenen staan. Oh, Dat shit. is mijn holle. Die laat het heel mooi, hè? Zet een Google Zie Gaga. je buik en een snor. Een snor. Oh, wat Zie ik leuk. jullie bicep En zakjes. Gaga. Want ik hier zo'n... Lees eens Bielke, jongens. buik. En Bilkesje. Hier zo'n liedere buik. Google Gaga. Oh, leuk. Zeg, Ja. Johan direct nog eens bij lezen? Zo'n liedere buik. Nou jongens, maar dan maar eens even zien. Dus mooie creaties.
Oh, wauwies. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stuks. Nou jongens, en zak is dus heel simpel wat meidje, hè? Nou jongens, dit weer een opdracht van Chits. Een hele simpele opdracht, maar wel met hele leuke uitkomsten. Heel makkelijk om te doen met de band. Ik ben benieuwd, door je dit thuis even een keer, laat je me dan even weten hoe dat gaat. En meidje even een foto, stuur die even op. Dan kunnen we die wel even op uw Facebook zetten of zo. Dat lijkt me wel leuk. Leuk jongens, hè? Ik zie Sisse. Wij zullen zissen. Vond je hem dit? Abonneer je. En zet het blauw toen kom ik. En vergeet net. Het chillen te downloaden van je tablet als telefoon. Want naar je Chitsvlog.